Dag Logitech G15 toetsenbord, die mij zeker ook 15 jaar heel veel plezier heeft gegeven. Maar nu is het tijd voor iets nieuws. Van harte welkom bij deze nieuwe top of flop video. Zoals het korte introotje hiervoor al liet zien, is het tijd om afscheid te nemen van mijn 15 jaar of minimaal 15 jaar oude Logitech G15 toetsenbord. Een van mijn allereerste toetsenborden met verlichting. Maar het is zeker nu tijd voor iets nieuws, want al die slijtageplekken, dat kan gewoon echt niet meer. Vandaag heb ik binnengekregen mijn nieuwe toetsenbord. De HyperX Alloy Core RGB Gaming Keyboard. Ga ik hem gebruiken voor gaming? Nee, maar wel tot hij voorzien is van RGB verlichting. En dat vind ik wel heel vet. Ik was op zoek naar een nieuw keyboard wat betaalbaar is. Je hebt tegenwoordig al die mechanische keyboards, maar daar betaal je zo €150 vanaf prijs eigenlijk voor. En ik zocht gewoon een betaalbaar toetsenbord en ik wilde echt niet meer dan €80 uitgeven daarvoor. Dit toetsenbord kan je online vinden voor ongeveer €60. Hij verschilt tussen de 60 tot ongeveer €70 online. Ik heb hem uiteindelijk weten te bestellen voor €59,90 en ik ga hem nu uitpakken. Zoals jullie kunnen zien is het keyboard wat ik nu heb op dit moment behoorlijk versleten. Je ziet die behoorlijke slijtageplekken op het keyboard. Het is echt een game keyboard met verschillende macro toetsen. En ik heb hem eigenlijk daar nooit voor gebruikt. Waar ik hem toen de tijd voor wilde hebben was het display en de blauwe achtergrond backlight verlichting. Display gebruik ik nagenoeg niet meer. Verlichting is ideaal, maar niet zo fel meer als wat ik zou willen. Vandaar dat ik op dit moment dus de nieuwe HyperX Alloy Core RGB toetsenbord heb besteld. Voorzien van RGB verlichting. De verlichting wordt niet aangestuurd met software. Is gewoon door middel van de knoppen die hier zouden zitten. Ik ga hem nu uit de doos halen. En dan gaan we eens kijken wat het verschil is tussen die en de oude Logitech. Nou, er valt zo weinig nog te zien natuurlijk, hè? Ook voor jullie. Dus we gaan hem gewoon eens er even uithalen. Die hebben we even niet meer nodig. Dan hebben we hier het daadwerkelijk toetsenbord. En oh! Wat is die compact ten opzichte van de oude Logitech die erachter zit. We gaan de plastic er eens afhalen om echt een duidelijk beeld te krijgen. Want nu zien we alleen nog maar glinstering. En hier zien we het mooie matzwarte toetsenbord. Wat mij gelijk opviel toen ik hem uit de ceiling haalde, is hoe solide hij aanvoelt. Het is echt een toetsenbord wat gewoon degelijk is afgewerkt. In ieder geval voor die prijs. Dus ietsje softer qua toetsaanslag, maar voor de rest ziet het er leuk uit. Ik ga hem even aansluiten op de USB om uiteraard te kunnen kijken hoe het toetsenbord eruit ziet als die verlicht is. Wow, dat ziet er wel heel erg vet uit. Hij staat nu op zijn regenboogkleurenpatroon. Maar wat is hij gaaf zeg. Wauw. Er zit ook eigenlijk een hele mooie balk hier bovenin die over de hele breedte van het toetsenbord loopt. Waardoor je het effect nog wat beter kan zien. Dit is dus de rainbow versie. Als ik hierop klik op deze knop, dan gaat hij in zijn verschillende modussen. Dit is een pulse modus of een bread modus. Ik heb begrepen dat je ook de kleuren en dat soort dingen nog kan aanpassen. Maar dat moet ik even de handleiding verpakken. Het is nu de eerste keer dat ik hem gewoon even aanzet. Als je de volgende keer nog een keer op die knop drukt, dan krijgen we wat? Dan krijgen we gewoon een vaste kleur die niks doet. Drukken we nog een keer, dan krijgen we een rainbow effect die vaststaat. Ik heb begrepen dat hij dus uit een aantal zones bestaat en die kan je afzonderlijk van elkaar nog aansturen. Dan hebben we nog een soort kleureffect erin zitten, maar niet de regenboogkleuren. En we hebben gewoon het toetsenbord in één algehele kleur waar die doorheen veden. Voor de rest zit er ook een knopje op om de intensiteit in te stellen. Zo staat hij dus uit. En zo staat hij op stand 1. En zo staat hij op stand 2. En weer uit. En voor de rest is het toetsenbord uitgerust met de multimedia knoppen. Ook een van de voorwaarden die ik wilde hebben bij het nieuwe toetsenbord. Dat ik in ieder geval het volume kan regelen door middel van de knoppen. Hem op mute kan zetten. Nou, dan is het toch echt nu tijd om afscheid te gaan nemen van de oude Logitech G15. Ik ga jou loskoppelen en ik ga je vervangen voor dit hele mooie compacte nieuwe keyboard. Nou, het nieuwe toetsenbord is geïnstalleerd. Ik heb inmiddels even kort in de handleiding gekeken en inmiddels ontdekt inderdaad dat het toetsenbord 5 zones heeft. 5
verschillende zones die je afzonderlijk van elkaar kan aansturen qua verlichting. Ik ga er heel even kort doorheen lopen. Dit is gewoon de rainbow effect. Ik heb begrepen dat door middel van de functieknop en de pijltjes en naar boven en naar beneden dat je de snelheid kan veranderen van het effect. En nou, jullie zien het hier dus gebeuren. Functie, pijltjes naar beneden en je kan hem weer heel langzaam laten gaan of sneller. Op het moment dat je dus een ander effect pakt, door middel van de functieknop pijltjes naar boven kan je het weer sneller laten gaan. En met de functieknop pijltjes naar links en rechts kan je de kleur aanpassen. Toch wel vet gaaf. Dan hebben we de solid color. Spreekt ook voor zich. Door middel van de functieknop en de pijltjes naar links en rechts kan je daar de kleur voor vastleggen. Dan hebben we de verschillende functie of indelingen. Hier kan je dus per unit, dus de functie, en dat is dan de F1 tot en met de F5 knop, kan je dus de kleuren aanpassen. Dus hier zie je heel mooi het verschil tussen de verschillende zones die het toetsenbord heeft. Zo kan je dus de volledige kleuren instellen zoals je zelf wilt. Ook hier hebben we weer een soort fading functie erin zitten. En hier kan je weinig in veranderen. Dit is denk ik gewoon echt dat hij een soort kleurenpalet laat zien. Ik kan geen snelheid aanpassen, ik kan ook niet de kleuren aanpassen. Dit is gewoon een soort functie die er standaard op zit, denk ik. En dan hebben we gewoon het faden onderling tussen de verschillende kleuren in één toon. Hier kan ik denk ik weinig in veranderen, behalve de snelheid. Ja, snelheid is inderdaad aan te passen. En wat dit toetsenbord ook heeft, is een lock functie. Op het moment dat jij je computer verlaat of je wilt niet op het toetsenbord reageert, is het inderdaad functie F12. Hij springt dan op lock, de toetsen functioneren niet meer. Windows reageert er niet op en op het moment dat je hem er weer van af wil halen is het wederom de functie F12 en dan is hij weer terug in zijn originele staat. Ik hoop zeker dat ik met het nieuwe keyboard weer even vooruit kan. Daar ga ik eigenlijk wel vanuit, maar dat zal zich de komende jaren nog moeten bewijzen. Er is ook een hele grote nieuwe mat onderweg waar RGB-verlichting in zit, waar het toetsenbord en mijn muis op geplaatst worden. Ik hoop dat jullie met deze video weer een goed beeld hebben gekregen van de HyperX Alloy Core RGB keyboard. Het is dus een betaalbare RGB gaming toetsenbord. Hij heeft geen mechanische switches, maar het ziet er gewoon super gaaf uit. Ik ga deze top of flop video afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Als je nog niet geabonneerd bent, vergeet het dan zeker hier niet te doen. Of in de rechteronderhoek op het icoontje klikken. Laat ook een blauw duimpje achter. En voor nu kan ik niks anders zeggen. Tot de volgende video.